hele leuke dingen scoort. Want ik zie namelijk wel vaak even naar het merkje. En dit is van bijvoorbeeld van Jet. En die had hele leuke landelijke tafereeltjes. Deze vrouw had een paar mooie items op de kop tikken. En ze wie net de enigste. Het wie waast je aardig druk in Kringloop Piekeland in Sint-Husterveen. Kringloopwinkelje is namelijk heel hip. Als ik ergens in de buurt ben of mijn vriendin toch wel eens een kringlooproute door een marathon en dan gaan we gewoon eens of leuke dingen te helpen binnen. De opvatting dat de kringloop alleen nog voor de allerarmsten is even hellen. Het wordt steeds drukker in de winkel en we kunnen dat merken aan de omzet. De omzet wordt hoger, ondanks dat we de prijzen niet verhoogd hebben. Dus het loopt wel. Het imago van de kringloop had ook een boost gekregen. Het is meer sociaal accepteren om tweedehands kwot te keerpjen. En vroeger zat ik steeds van, dan moest je zo een beetje schamen. En nu is het juist hip om naar de kringloop te gaan en dingetjes te scoren. En dan zeggen ze van, oh, dit ga ik bij de kringloop waai. Dus ik denk wel dat het volle meer gebrokkelijk is om even in de kringloop te zien. Rijk en arm. Je hebt mensen die het echt nodig hebben, die wat goedkoops hebben. En mensen die een leuke hebberdingetje willen hebben. En de mensen die een grotere beurs hebben, die kopen vaak iets duurdere dingen. De komst van klanten die meer te bestegen in haar, zorgt ze nou naar ek voor hegere prijzen. Zo merken gewoon klanten. Maar het houdt haar net zin om toch zijn visite te brengen. Benamme jonge Rijn zag het als een uitje. Ik ben gewoon even aan het zien en waar weet kom ik wat leuks in. En ik hoef niet altijd wat te keepje en het gewoon te sneupen vind ik hartstikke leuk.